Nou jongens, hij is mooi geworden. Gefeliciteerd, Zijn goed er werk trots op. gedaan. Ja. Behoorlijk wat moeite heeft gedaan, dus ik hoop dat ze het mooi vinden. Ja, ik Ja, vind echt het veel uitthema. moeite ook. Ja. Dit wordt een UK-award. Ja, Dit jaar gaan we ervoor. dat is echt Ja. het beste tot nu toe hoor. Oh nee, niet alweer! We hadden ook nooit zo'n vet thema moeten kiezen. Oké jongens, we gaan. 1, 2, 3. Shit, net te laat. Tijdelijke tegenslag. Net op tijd.